Het schijnt vanavond 5 graden te worden. Dus ik heb 2 jaar geleden hier gestaan. En toen vorige 2 graden volgens mij. Dus liever niet. Maar liever niet. Maar dat betekent dat de kans er nog wel in zit. Nou ja, als het gezellig is. Ja, waarom niet? Maar anders wordt het alle spullen weer inpakken vanavond. Of zeilt hij erover? Ik geloof dat er hier niet veel gejat wordt. Dus ik hoop dat dat vanavond dan ook niet gaat gebeuren. Spannend allemaal dan nog. Oh, spannend. Kijk, het is in principe oud. Als iemand wat mee wil nemen, ja, je weet het maar nooit. Mag eigenlijk ook wel als het maar weg is. Als het maar weg is, ja. Is de grote opruiming thuis geweest dan? Nou, dit is geloof ik iets van 8 jaar aan meidenkleding. Dus ja, ik heb best veel. Een van de meiden staat ook heel hard ja te knikken. Kom er eens bij. Wat heb je allemaal opgeruimd? Nou, allemaal kleren van toen ik en mijn zusje jong waren en speelgoed en zo. En boekjes, rompers, slaapzakken. Mag echt allemaal weg. Je krijgt er geen spijt van, dat weet je zeker. Ja, het mag echt allemaal weg. Ja. Nou meneer, hoe gaat handel? Ja, goed. Valt niks tegen vandaag. Had u het anders verwacht dan? Ik had het wel iets minder verwacht, ja. Hoezo dan? Nou, omdat het rustiger is als voorgaande jaren. En u gaat heel lang door? Ja, het is de bedoeling dat we hier blijven slapen en dan tot morgen, ja, begin van de middag. Hoe gaat dat? Heeft u wel eens eerder hier geslapen? Ja, het is de 6e jaar achter elkaar dat we hier blijven slapen. Dus, En hoe gaat het eraan toe dan? Wat verwacht u vannacht? Vannacht wordt het altijd rustig. Ja, soms heb je een beetje commotie van de stappende jongeren, maar dat is altijd wel weer gezellig. Koningsfestival 2018! Ja, dames en heren, we gaan lekker door tot de vrienden van vandaag. De sfeer zit er lekker in. Ja. Tot in de late uurtjes gefeest vanavond. Ja, en dan morgen weer, hè? Gezellig toch? Lelystad. Ja, het is altijd gezellig. Ik woon hier 40 jaar, ik heb nog nooit een rottigheid meegemaakt. Het is echt altijd hartstikke gezellig. Iedereen komt bij elkaar. Jeugd, ouderen. Gewoon gezellig.